Ik ben Wiebe. Ik woon in Ruiten. Ik ben hier voor de speelweekend. En wie heeft gewonnen is hier een optreden. We hadden lollies gekregen en die waren lekker. Die waren lollies, daar kregen ze een gekleurde tongen van. En nou, morgen is er nog meer in de speelweken. En nou, dat wie het. En nog Fiona wilde nog optreden, want wat ik al verteld had binnen de band die het won had, maar de vorige keer. En nou, zo ga ik dus praat. Wie de braadpeel. Van Praat naar Fries. Hoi, ik ben Klaas Pol uit Zerhuizen. Ik ben op een speelweekend. Kinderplayback horen. De leukste act van Pika van Lollipop. Ze gooiden op het einde de lollies en zo. En jongen, nog. Nou ja, dat wie het eigenlijk. Beste. Hoi, ik ben van de team. Zit maar. Hallo, ik ben Jelmer. Het is vet mooi.